Hallo dames en heren, welkom weer in een gloednieuwe video hier op mijn kanaal. Vandaag hebben we de ene laatste aflevering van de vuurliniecompetitie. Als ik deze week in de top 3 finish, hoef ik volgende week alleen nog maar te starten om het klassement te winnen. Dus laten we naar de wedstrijd gaan kijken. Ja, vandaag weer op het parcours van BRC en ik heb mijn camera gelijk vanaf het begin aangezet. Easy, had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. And what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning. Het tempo zat er eigenlijk gelijk vanaf het begin goed in en er waren niet heel veel demarages, maar er werd gewoon een strak tempo gereden. Brandon Dam, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the fucking hours it takes to get some power. Don't be fucking sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and fuck all the doubters, they're just fucking down. Hier trok Daan de Jong naar boven door en hij trok zelfs ook nog naar beneden door en hier neem ik van hem over. En door deze actie ontstond er een klein gaatje naar het peloton. En uit dit groepje waar we eigenlijk mee weg waren, viel het een klein beetje stil. En was er één iemand weggereden waar ik nu naartoe rijd. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. En er gingen mensen bij mij mee in het wiel en waren hier met z'n vijven een klein stukje voor op het peloton. Maar we werden hier weer teruggepakt door het peloton. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring. Yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart? Are you mean? Got some scars, got some needs. Are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. Ja, er gebeurde hier een valpartij en eigenlijk gelijk riep iedereen van stoppen en gewoon dat we hem rustig moesten rijden. En de koers werd ook geneutraliseerd voor een minuut of 25 denk ik en hier zie je de herstart. We gingen nog een rondje rustig aanrijden en daarna was het weer koers. En ik wilde eigenlijk gelijk op de streep proberen weg te rijden. En Tom hier links in beeld dacht eigenlijk precies hetzelfde, maar kwam een beetje ingesloten te zitten en kon er niet gelijk langs. Maar hier had ik een gaatje gevonden en reed ik het gat naar Tom dicht. En ik trok eigenlijk gelijk door en er kon eigenlijk niemand mee in mijn wiel en ik was hier even in mijn eentje weg. En hier kwamen er nog vier andere renners aansluiten, maar we werden een half rondje later weer teruggepakt door het peloton. En na die herstart was iedereen heel alert, want we wisten dat de koers niet heel erg lang meer ging duren. Iedereen wist eigenlijk wel dat ze een kopgroepje niet te veel ruimte moesten geven. To feed me and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. To your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the fucking hours it takes to get some power. Don't be fucking sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and fuck all the doubters, they're just fucking downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. Ja, zoals je zag probeerde ik nog weg te komen met een groepje een paar keer, maar dat was echt niet te doen en hier moeten we nog drie rondjes. Ja, hier ingaan laatste ronde en ik moest nog een paar posities opschrijven en dat doe ik hier. En ik zat hier als eerste nieuweling met nog denk 500 meter te gaan en dat is niet de positie waar je in wil zitten. When everybody wants to be king, yeah they all wanna ring, yeah we all wanna be free.
So show me what you got, what you bring, how you fight. Maar ik werd hier links ingehaald en nu zit ik niet meer als eerste nieuweling. En dat is wel heel erg prettig dat ik als tweede die sprint zou kunnen beginnen. Maar dan word ik hier links nog ingehaald en nu zit ik eigenlijk best nog wel goed derde positie en ik kan hier nog voorbij komen richting tweede positie. En ik weet, het is een korte sprint, het gaat naar beneden. Dus als ik halverwege deze bocht al aanga en hem als eerst uitkom, is de kans heel erg groot dat ik ga winnen. En dat gebeurt ook en ik finish hier als eerste. Ja, het was jammer van de valpartij. Na de herstart was het echt onmogelijk om weg te komen. Dus ik wist dat het een sprint ging worden. En uiteindelijk in de sprint gewonnen. Vond je deze video nou leuk? Vergeet niet een blauw duimpje omhoog te doen. Vergeet niet te abonneren op mijn kanaal hier beneden. En zie ik jullie bij een volgende video. Later.